Het is waarschijnlijk een van de grootste oplichtingszaken ooit in onze provincie. Het autoleasebedrijf Car Driver Deals in Maasbracht maakte ruim 1400 slachtoffers. Ze betaalden een leaseauto vooruit, maar moesten deze vroegtijdig inleveren en kregen hun geld niet terug. De totale schade is rond de 25 miljoen euro. En waar dat geld naartoe is, weet niemand. Gedupeerden hebben weinig hoop dat ze hun geld ooit nog terugzien. Nou, ik had een leaseauto nodig waarbij ik heel veel kilometers kon rijden. Dat was voor mij heel erg belangrijk. En toen? Toen ging ik me verdiepen, de site bekijken. Die zag er ook heel netjes uit. Het was echt heel professioneel opgebouwd. Gewoon zoals als een verhuursite van de grote jongens, Sixt of dat soort aanbieders. Je had ook heel veel keuzes. Je kon bijvoorbeeld voor een maand, voor een half jaar, jaar, vier jaar. Alles was zeg maar optioneel. Waarvoor koos jij? Ik koos voor het traject van vier jaar. En ik heb vier jaar dus ook vooruit betaald. Hoeveel? 13.000 euro. Was het niet te mooi om waar te zijn? Was het niet, had je zoiets van, dat kan eigenlijk niet? Nou ja, nu achteraf misschien wel, maar op dat moment niet. Want ik had gewoon alle leasemaatschappijen vergeleken. En dit was ook de enige aanbieder waarbij ik geen BKR-registratie zou hebben. Dus dat is heel belangrijk als je een huis koopt natuurlijk. Dat was voor mij doorslaggevend. Veel kilometers, geen BKR-registratie. En ja, ik dacht, waarom niet? Het ging mis na anderhalf jaar. Wat gebeurde er toen? Toen kwamen allemaal nieuwsberichten online dat mensen van de autobaan werden afgeplukt met takelwagens. En ik had zoiets van, wat is dit? En een weekje later kreeg ik ook een telefoontje met het inplannen van het ophalen van mijn auto door een incassobureau. Dat was wel even schrikken, ja. Op de redactie is verslaggever Frank Monen. Frank, deze zaak speelt al een aantal jaar, maar de gedupeerden die wachten dus nog steeds op hun geld. Ja, dat ze dat geld terug zullen krijgen, die kans is vrij klein. Ik heb gesproken met de curator die de faillissementen afhandelt van het failliete Car Driver Deals uit Echt. Twee eigenaren trouwens, twee broers die met de Noorderzon zijn vertrokken. Waarschijnlijk het geld hebben weggesluist naar een ver en warm land. Dubai wordt genoemd bijvoorbeeld. Ja, en de vraag is, kan dat geld ooit nog eens terugkomen? En krijgen de gebeurden dan nog iets terug? En als ze al iets terugkrijgen, dan komen ze ook nog op de laatste plek te staan. Dus de advocaat die voor die gedupeerden opkomt, die vreest het ergste. Dus wij moeten wachten tot de faillissementen afgelopen zijn. En vrijwel zeker zal er daarna niks meer te halen zijn. In de eerste instantie hebben mensen ook wel alleen aangifte gedaan bij de politie. En die zijn daar wel eens weggezet met de mededeling van, ja, dit is zo duidelijk fraude. Dat is je eigen schuld, dat moet je maar via het civiele recht oplossen. En dat vind ik echt een hele verkeerde houding. Want het is echt niet zo dat het voor iedereen makkelijk te doorzien was dat dit opgezet was als fraude. Het was voor mij als advocaat die de zaak is gaan behandelen in het begin zelfs nog niet duidelijk. Dat werd pas duidelijk toen we zagen dat ook de auto's die op naam stonden van Car Driver Deals geleased waren. En dus ook die auto's allemaal terug moesten. Wordt er nou ook strafrechtelijk onderzoek naar het bedrijf gedaan? Ja, de Fiat en Justitie hebben die zaak in onderzoek. Er zijn gezamenlijk heel veel claims ingediend, heel veel aangiftes gedaan. Alleen als het al iets oplevert, ja, dan is ook dat een weg van de lange adem.